Ik verlang eigenlijk een beetje naar al die interviews. Dat vind ik leuk. Ja. Dan zie je toch nog eigenlijk wat meer van mensen, want ja, het is net een groot dorp. Maar ik bedoel, hier aan deze kant van de streek Bregen, naar Doekeloek, naar het café, die mensen ken ik nog vrij goed. We gaan dit café 21 jaar in april. En ik had er nog nooit een dag spijt van hoor. Ik ga wel eens even geen zijn, maar ik had er nooit een spijt van hoor. Nee, dat is echt wel, ja, nee, het is wel mijn ding. Ja, het is heel leuk. Ja, ik hou van mijn mensen omgaan en gezelligheid. En vooral domme hoeren, dat vind ik prachtig. En dat ken je, dat kan je echt in het leven. Het is binnen vriezen vanzelf, hè? Dus het is eigenlijk zijn eigen drukte. En als je ervan maar wijzen, maar er meer. Eenvoud. Net dat ze een heeg in de bol hebben, nee. Er zijn natuurlijk altijd wel mensen die hebben wat een hegere positie of die hebben het wat meer yield als Noorden, maar dat verneem je net. Dat verneem je absoluut net. Hier zit ook een directeur van de Rabobank, hier van Noordoost-Friesland. Hartstikke gewone man. Kun je gewoon normaal praten? Dat is zo mooi. Eigenlijk ben wij net zo iepen als Friesen eigenlijk, van dat we samen even dingen doen, maar de door is nou hier.